Dan staan we hier op de Kesselskade dit keer. Ja. Same time, maar other place. Ja, en het regent een beetje en het waait. Ja, maar het veld reuze met, hè? Lichte confetti, doorzichtige confetti. Maar de stemming is er juist even goed voor. Het is een bonte storm. Echt een maximale bonte steur. Ja, wie wil ze dan anders hebben in Maastricht? Een echte bonte steuren. Voor wij hier gewoon de brug over. Zeg, en wie is er met de prins? Ja, heel goed. Er heeft zich goed geprepareerd. Heeft vanmorgen even ingesprongen, ingezongen. Dus dat gaat helemaal goed komen. Dit is echt veel te veel. Volgens mij Keuper al eraan, hè? Volgens mij komt er aan, daar komen ze, de vastelavondsvierders van dit jaar zelfs, met de kachelpiepers. Dus het gaat beginnen, Carolien. Helemaal leuk, veel plezier. Ja, lui, toe is heel veel plezier. Ik snap dat je toe is blijven om lekker op de bank te loeren naar de bonte storm. Het wordt vandaag een hele erge bonte storm en ik wens u allemaal heel veel plezier. Ja, en daar is er dan zijn hoognoeglustigheid Prins Luc de Tweede. En heeft er hartstikke veel zin in, dat ziet je wel. Te voet, inderdaad. En dat is niet de eerste keer dat een stadsprins te voet door de Groetenoptocht gaat. Neven mij is aangeschoven Guy Banier van de Tempeliers. Guy, hartstikke welkom natuurlijk. Dank je. We zitten lekker druk, hè? Weer zitten lekker druk, inderdaad. Dat kan van Carolien helaas niet zeggen, maar ja. Ik zag het juist al, Guy. Het is niet de eerste keer dat een stadsprins te voet gaat door de Groetenoptocht. Nee. De laatste keer is dat geweest in 2010 met stadsprins Guy van der Heijden. Toen sneedde het, toen wordt het glad. En toen wordt gezegd, uit veiligheidsoogpunt, geen wagelen met. Zoals wie vandaag, geen gemotoriseerd verkeer met. Maar wel karen zonder motor. Ben ik aan luisteren naar mijn collega? Ja, ik loop even een stuk met. Wie is er met u? Goed, hè, goed. En met de prinses? Ja, heel erg goed. Is het goed? Ja. Heb je last van de regen? Maar nee, dat is confetti. Ik begreep, ik kan er voor heel even wachten. Ik begreep dat opa wordt de sneeuwprins. Ja. Geer ziet dubbel, een regenprins en sterrenprins. Maar dat maakt echt de pret niet druk, hè? Nee, we hebben een fantastische tijd. En als ze nu alle leuwen langs de kant stonden en wat ik toeschruwen, dat is fantastisch. Dus het kan niet op, het kan niet kapot. En ik wil alleen maar heel erg mijn duim eruit spreken, dat we toch kunnen laten doorgaan. En dat er niet gaan zo afgelast is. Veel pakken gewoon door en het is fantastisch, hè. Ja, ik heb nog een lekkere weeg te gaan. Ik wens u heel veel plezier. Dankjewel, die graag. Ja, inderdaad, Guy, die zag het al 10 jaar geleden, wordt ook een lopende prins, toen wordt het te glad. Toen wordt het te glad. En toen hebben we dus ook de hele optocht gelopen met alle groepen. En ja, dan krijgt ze echt de boerenbetekenis van het woord bonte storm. En dat zullen we vanmiddag ook meer laten zien. Want ik zie er al bekende lui allemaal lopen als Einzelganger of als Hermanieke. Dit gaat vanmiddag al eens voorbij trekken, Erwin. Ja, en we zitten op de Kesselskade dit keer eens. Dat betekent dat we dus niet op de vriend of zijn hoe dan de prins zijn défilé gaat afnemen. Maar dat maakt niet uit, ook hij is hartstikke leuk. Veel lui langs de kant, toch inderdaad. En we gaan het allemaal metbeleven. Tot een uur of 5, half 6 misschien zo gaat. Nou, ik denk inderdaad, ja, half 5, half 6. Met het weer de wedstrijd noets. Want eindelijk kan ik wel zeggen, luister eens toe, geniet vooral van alles wat er ziet. Van de lui die plezier hebben. Niet alleen de Maastrichtse heren. Maar iedereen die zelfs uit het land en van andere kanten allemaal komen ze heen naartoe. Want toch is geen optocht. Hij wel. Dus geniet alsjeblieft.
de Maastrichter verkennis bent. Dus merk je nu dat de optocht niet volgens het rijbuiks gelukt. Maar ik zie het aan de muzikanten die er lopen. Dat is een beetje doorheen nu, Erwin. Ja, dat klopt. En die goed er doorheen. Ja, dat is ook Bontesturm, hè? Dat is ook Bontesturm. Dat is het, hè? Bontesturm. Bontesturm. En dit is dan inderdaad de bende van Ketots. Normaal met een hele goede wagen met flinkheid muziek erop. En allemaal die lui erbij. Maar nu dus zonder wagen. En dus ook zonder die muziek natuurlijk. Een hele goede groep inderdaad altijd weer. Met diverse artiesten ook weer erbij. Bij de bende van Ketots. Jerome, Mr. Loco Loco, heeft me gezegd, zou ook metlopen met de bende van Ketots. Zien hem even niet. We hebben hem nog niet gezien. Hij heeft zich ondergedompeld, denk ik. Ja. Betekent dat ook hier dat we nu het minder loker gaan krijgen? Of, Dat durf ik niet te zeggen, want dat is ook de charme van onze optocht, een paar loker erbij. Maar dat kan ik niet zeggen. Het is nu dat van alles zo erin zich voegt en ja, kijk ook weer een groepje aan wat wel niet bekend is. Maar het is iedere keer afwachten wat nu afkomt, want de nummers die kloppen niet meer. we gaan even naar Carolien. Ja, ik stond net tussen een groep. Je staat heel lang. Ja, heel lang. Maakt niet uit de regen. Nee, Mag de pret niet drukken dus. zeker niet. Waar komen jullie vandaan? Almelo. Oh, dat is eindje ver. Ja, maar woon is het dat? Ah, kijk, dat is al dichter in de buurt. En komen jullie vaker hier carnaval vieren? Dit is mijn tweede jaar nu. Voor hem is het helemaal voor het eerst. Allereerste keer. Ja, voor mij is het de eerste keer. Wat zijn je eerste indrukken? Leuk. Vind je leuk? Ja, hartstikke- Wat dan? ja, de sfeer hè. En de mensen allemaal verkleed. Gewoon hartstikke leuk. Doen jullie dat in Almelo ook of niet? Nee, in Almelo niet, wel in Oldenzaal. Oh ja, daar is het ook groot feest. Nou jongens, heel veel plezier. Komt helemaal goed. Maak er maar een Jullie mooie ook? dag van. Jullie ook heel veel plezier. Ja. Uit Almelo dus. Geweldig. Ik heb meer lui. Ik heb lui uit Baren zelfs gezien. Die komen voor de 12e jaar hij vastelavond veren. En helemaal ook verkleed in het roetgeel en groen pekske. Dus Maastricht trek, hè, als vastelavonds hoofdstad van Limburg natuurlijk. En kijk eens daar. Het regent wel Het inderdaad. regent flink nu, zeg. Oh. Ja. Maar ik vind het toch veel lui zien. Ja, ik stond er toch van te kijken. Ze laten zich niet afschrikken. De wind valt gelukkig met, maar ze laten zich niet afschrikken. Ze stonden of bij een buffet onder een afdak, of ze stonden onder de parageng, wie we dat altijd zo zeggen. Ja. Maar ze hebben toch plezier en daar gaat het om. Het Ja. is per slotverrekening vastelavond. Ik hoor juist nog dat liedje van Wee brengt nu een woord nog klaar, hè? Ja, Maar volgens mij is het dit jaar niet aangekomen, de woord. wie weet ook in de storm van de afgelopen weken ergens blijven hangen. Ja, wie weet, ja. Ja, poeh, ja. Dan gaat de sminkdag nog van hoe erin lopen, hè? Met de regen weer. De kakpepers. Ja. Dit zijn de kakpepers. En dat zijn nu allemaal van die heerlijke verenigingen die eigenlijk zo ontstaan in cafés, in weken, hoe eigenlijk nog weinig carnaval meer wordt gevierd door zeg maar, de groentevereniging. En dan komt er zo'n vereniging wie de kakpepers en die organiseren dan van alles. In Nazareth. In Nazareth is dat. Ja. En die hebben een grandioos feest gehad, maar is nog lustig is er ook naartoe gegaan. En als ze dan zo in dat nieuwe gebouw er in Nazareth, wat voor plezier dat teweeg brengt, chic om te zien. Ja. En lekker roetgeelgroen. Dat kleurt toch altijd weer lekker, zo, ook als het een beetje somberder weer is. Dat Ja. knalt er toch lekker uit, dat roetgeel en groen. De kakpepers hadden de straatprins John de Ierse en prinses Miranda. En ze bestonden sinds 1996. Dus dat is toch al een tijdje. Ja. En zo gewoon was.
Die heet de roeineus. Ja. Oh, hoi mam, jammer dat ze toes is, wil ik even zeggen. Ja, Je ja. hebt ze toch gezien. Wie zou dat zien, wat daar nu aan komt? Ik hoop, het is volgens mij voor het eerste jaar dat ze meegaan, of niet? Volgens mij ook. Tenminste zo. Ja. Dat zal overigens gaat natigheid oppakken, die boontkleier. Bontekleier, hè. Dan worden ze volgens mij het zwoerder. Heel zwoer. Maar daar hebben die geen last van. Die stevige mannen en dames en kinderen. Zo, het Batavieren, hè. De Maastrichter Batavieren. En die hebben muziek bij zich, dus Die hebben een flinke kano. volgens mij hoeven we even niks te zeggen. Ja, we zien natuurlijk ook weer live op Facebook te zien natuurlijk. En daar zien nog een aantal lui die erop met kijken. Ik zie zelfs dat in mijn eigen dorpje Waalwieler dat toch gekeken wordt. En is Fini ten Haaf van Spankeren, die zien een paar dagen op vakantie, maar genieten van op afstand met amuseer nu, zeggen ze. De Engel van Maastricht, Matt Hardy natuurlijk, ook present. Ja, en Matt heeft dit jaar een bijzonder jaar, want de steunpleerplaketten is dit jaar naar hem, een hommage eigenlijk aan hem. En een prachtige plaket geworden, dus Matt hinkt nu op menige boors in Maastricht als afbeelding van de steunpleerplaket. Ja, en je zag daar ook vrouw Verzevee langs flitsen onderin. En een kleine engel zorg ook. En een kleine... Klein engelke, Ja. een vrouw Verzevee, Ja, oftewel Titi Haken die zich in die rol van haar man heeft gevolgd. die komen uit Heugem, goed te zien. De Heugumse clochards, die dachten wat ze in de stad kunnen verhoren. Ja, en daar komt de Harmonie. Opgericht in 1959 door John Hoene. En dit jaar is de Tempeliersmedaille genoemd naar de Harmonie. Het is een soort eerbetoon aan al de harmoniekes die we hebben. Hoe Heervaan de eerste harmonie heeft opgericht in 1959, de Zatenharmonie. En gewoon weer lekker met genieten van hun klanken. Dan komt Maria, speelden ze, aan Duo XL. En ook in Wetteren, vlakbij Gent, op het Belschins aan het loeren. Nou. Deze bonte sturm in Maastricht. En ook trio Essers uit Schulder is ook gaan kijken. Guy, dan komt een wassalvereniging, hè? Volgens mij moet ik eens even goed kijken.
Och, dat zien dus vrienden. Hoe Hasselt. Aha. Hoe Hasselt, dat zien dus vrienden hoe Hasselt. Ik moest even goed kijken hoe, ja, maar hoe zie ik het. Wie ik de goede knievel zag, toen wisten we het weer meteen. Die zijn gisteren ook bij de Max-overdracht geweest. Daar hebben we een goede vriendschapsband met. En 22 maart haar vasten. Gewoon de kakkelpiepers of de pottenmannetjes. En nog een groep van ons gewoon naar de haarvasten toe. En ze zingen een liedje, ook goed het Belgisch, van Dom en Deul. De Tata-song. De ta-ta-ta-tong. Ta-ta-tong. En daarachter dan weer een zaadharmonie volgens mij. Dus van Vaar. Ja. Die zitten in Oos-Arcade. Pieter zei het al. Zitten in Oos-Arcade op de Annelaan. Die harmonie is goed opgericht door een hele bekende mens, Frans Schobbe. Jarenlang, 11-tal geleden ook van MVV geweest. Helaas, vorig jaar gestorven. Een zuur of ze goed gerepeteerd hebben. Nou, die kennen het natuurlijk. Ja, klinkt inderdaad wie een zaadharmonie. Geweldig. Zo moet dat ook. Kijk eens hier weer. Schoen verkleed, prachtig. Je zei het duo XL een ravissante pekjes. Ravissante pekjes. Ravissante pekjes. Ja. Zo nog weer die kleuren. Dat knalt gewoon lekker het beeldscherm op. En kijk, toch een wagen hè. Toch een kaart, zonder, niet gemotoriseerd, ze deunen hem Ja, gewoon. ze deunen hem gewoon. Ze deunen hem gewoon. Ja, veiligheid gaat toch altijd bovenal, hè? Ja, sowieso. En ook in Else zien ze een kijk. Dan komen die van der Scheet, van Schaasberg, zijn die. Kijk eens zo, prachtig. Trommel- en fluitkorps. Ja, die zijn niet aangemeld, dus we weten het even niet. Maar gewoon mijn leven luisteren naar die van der Scheet. Ja, hier die saxetjes al. Hè. Je hebt dus aanmeldingen gekregen van diverse andere plaatsen in Limburg. Ja. Hoe geen optocht te zien. En die hebben gezegd van maak weer met u metlopen. Ja. En daar wordt dus een voorbeeld van. Hoe Schaasberg is. Sint Paulus zou je volgens mij op de trom staan. Ja, die meende dus dat voor hebben nou goed gelachen is een bonte steur. Maar volg iedereen zich zo erin. Maar toch sympathiek dat ze belden. En zo het landgraaf Schaasberg. Fantastisch. Ja. En daar zien we de kluivers uit Heugemerveld. Met een prins Maurice I en prinses Seraya. Ze lopen nog ook schoen met al die wieken, prinsen en wiekverenigingen bij Heugemerveld, de kluivers. Die doen het toch maar om daar de vastelavond te organiseren. Voor de kinderen, voor de schalen. Ze organiseren daar in La Bellezza de nuttige activiteiten. Ontstanden uit het kindervakantiewerk volgens mij, hè? De kluivers. Ja. Het beeldje daar wat er staat, het kluiverke. Ja. Staat ook in het Heugemerveld, is er ook nog gedaan. En dan komt een van de samba-bands die misschien inmiddels Griek is. En dat is dan Sigura. Nee. Even kijken. Ik durf het niet met z'n... Ja, dat is Ja, Sigura. Sigura, ja, hè? zijn het. Ja. Want er zijn er zoveel bijgekomen. Ja. Dus je moet even goed kijken. Maar dat, ze waren een van de eerste.
flinke, stevige samba-band. Steeds schoen dat loont te houden met dat zwart pakje. Ja. Ja, vandaag nog genieten van het, hè, eerlijk. Zeker. Van genieten, dat is sowieso aan. Hugo wordt een beeldjes. En we kregen de groeten uit Belveld. Belveld. Ja. Ja, met dit weer gaat iedereen lekker toezitten van de televisie en lekker kijken. Het is toch heerlijk voor de tweede streek, hè, dat ze zo Limburgs gericht worden. Maar ik begreep het ook, dat is natuurlijk. En we gaan even naar Carolien. Ja, eens even kijken. Wie heb je bij u? Weerzien Stichting Zedenwawel. En wie heb je bij u? Met Arnhemse. Ah, gezellig. Wie zit er allemaal in de kooit? En de koe, chillewauwe varken, hè? Allemaal, en dat zijn kinderen. En als we dat nooit doen, dan doen we het officieel. Uit naam van Stichting Zedenwawel aan allerlei van Devenmestreek. Kijk hier, gedecoreerd in de orde van de Zedenwawel. Is dat niet fantastisch? Heerlijk, heerlijk gedaan. Ik wens u een fantastische vastelavond. Keer hoog. Amuseren. Dank u wel. Maar die Carolien was nog onderscheiden hoor. Ja. Ja, maar ze zit toch geen chille wauwel, hè? Nee. Ze is zo vrolijk, zo leuk in de presentering. Ja, de chille wauwel. Ik verkrijg wel de vraag van, we hadden een nieuwe Prinsenwagen en al die andere chique wagens, kinderen die dat niet laten zien. Er is misschien een kans voor morgen, met de kinderoptocht, de familieoptocht, om dan toch door met in de optocht te komen. Dus wie weet. Ja, maar dan moet je zelf naar Maastricht ook komen, want deze schikken weer niet tegen Maastricht. Nee. Nou. Dat zien de Jumbo's. Jumbo's en de mammoeters uit Pottenberg. Ja. Pottenberg, Belfort, Hazendans. Dat is eigenlijk een... En ze hebben prins Pascal II en bij de Jumbo's prins Robin en prinses Frederik. En ze zwaaien met roeizak dus gelukkig niet met wit, hè? Ja, heel chic. Maar kijk wie goed die groep is geworden. Ja. Dat is een best goed zo wat zie je toch daar in Pottenberg allemaal klaar krijgen om de jeugd er te binden en die hele vastlandsvereniging zo goed te maken. Chapeau. Ze zitten zelfs in Zwitserland te kijken naar de geweldige optocht. Grüezi, ja. Chique Maastrichtse kaart. En zonder kaart. Wel toch een kaart. Ja. Ik heb vlak voordat de optocht begon nog gevraagd van met mocht, want ze waren een beetje bang vanwege het dak. En daar lopen nogal het bekende lui bij die gelieerd zijn aan een voetbalclubje. Niet zeggen van mij niet. Wat hebben die gemaakt? Nou, die hebben zaterdag vrijdag verloren. Ah, oké. Daarom zeg ik ook maar niet veel. Ja, dat liedje wat gehoord is volgens mij een van de populairste liedjes wat we nu met deze vastelavond heet te huren zien. Hey. We hebben veel plezier, hè? Leuk. Flinke groep. Ich wohne
plezier moest hij toch zelf maken, hè? Ja, zeker. Daar in het midden is Ron Helsenstoon, technisch directeur van NVV. Aha. Links. Dat is ook een geweldig liedje, hè? Dit jaar. Hansi Schum. Ze houden het wel een beetje op, geloof ik. Ja, ze maken een look, maar ze hebben veel plezier. Dat is toch fantastisch. Een heerlijk liedje te zingen, hè, de Sartaki bij dit weer. Ja, en ook ze zijn er weer bij dit jaar van het Confucius Instituut. Bij Uskins de Chinees leren, bij Iers gewoon voor carnaval vieren, volgens mij. Laat ik het op een beurtje. Ja, dat hebben ze goed verwoord. Internationale gemeenschap. Internationaal. Ja. Zo huurt het ook. Woens in Maastricht of de Chinees in Maastricht, ga ik dan gezellig met. In La Valette en de Hérault in Frankrijk zijn ze ook aan het loeren naar de bontensturm van Maastricht. Ik ben in de café geboren. Ja, dat liedje dat, is ook een beetje het liefleed, toch wel een beetje van onze stadsprins Luc Ja, II. hij heeft dat in heel veel cafés maar gezingen, wordt er achter het buffet gevraagd en dan krijg je de microfoon. Ja, het zou gek zijn als ze het niet zo kennen, hè? Ja, van Soeper inderdaad. Hoe was een hoe genoeg lustigheid. Een van de zangers was. Zangers, ja. Ja, één van de vier. Vleug en nuchter, daar komt een eidprinses weer op met het veendel. Waar ook nog eens oets het gezicht van de Limburgse vastelavond. Rachel Wijnhoven-Ruiters. Ook goed een echt vastelavondsnis. Vleug en nuchter. Prachtig korps. Ja. Prachtig korps. Maar dat komt nog weinig muziek goed. Ze zingen. En dan zing ik de strijd weer over in muziek. We zien een carnavalsliedje aan het zingen. Oh, Sinterklaasliedje. Sinterklaas, hè? En ik hoor juist dat in Nepal het weer beter is dan in Maastricht. Daar kregen ze dus echt niet naartoe. Pak u vast, Pak u vast, dan trekt u de kachel, want het is weer carnaval. Pak u vast, het lieve
kleed van prins Willy Fey in 1974. Dat was een champ op Frans Timmermans volgens mij. Franske op de Euro's route test. Juist, onder postuur van de mensen die het bord droeg te zien wordt dat. Chic is mich dat, ja. Nou, volgens mij kan Fabrizio beter routewissel zingen hoe is chic is mich dat. 29, dat zijn de witte engeltjes. De witte engeltjes inderdaad, ja. Met prins Liam en prinses Amy, de witte engeltjes uit het Witte Vrouwenveld. Ook een leuke jeugdvereniging. Er stonden 2 maal 11 plus 2 jaar. Wauw. En ze zoeken nog altijd leden. En als ze wel eens met honden vrij contact opnemen. Blamage. Blamage. Ook een van de goedere en zeer goede zaterharmoniekjes van ons. En die groeten uit Boekarest. Boekarest? Oh. Uit welk jaar, Guy? Zoveel zijn inschudden. Uit welk jaar wordt dit liedje? Dat weet ik niet. Dat weet ik. 88. De jaren 80. De jaren 80. Goede brouwer is, hoeft de bekker niet te zien. Ja, shut-in, zou we zeggen, maar ja, we zitten hij niet in de café. We zitten een drug En we gewoon kijken even naar Carolien. Ja, hij loopt weer van alles tussen. Eens even kijken. Wat zet hij in het boek? Mevrouw, wat heb je erbij? We hebben een coiffeur, we zijn coiffeus. Coiffeus, ingenieus. En een serieuze schier. Ja, ja. En ga me even bij kunnen werken. Het regent nogal. Ga me even zitten, jongens. Nou, dan laat ik me... Ja, eens even kijken. Doe, Gert. Doe, Gert in een kleur. Kies maar, Gert. Ja, met die regen. Oh, godsom. Peter zoek. Ja, is goed. En een krol erin. Nog een krol erin. We hebben de tijd, hè. Ja, zeg pas op, hè. Met de pruim. En dan moet je een krol erin. Een krol. Een krol erin, ja. Een kleurtje erbij. Oei, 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 oei. Bankske. Ja, ga maar door, jongens. Ken ik zoveel vandaag? Dank u, dank. Hartstikke bedankt. Ik hoop dat het waterproof is. Ja. En dat is weer een sambaband. Dus we gaan daar weer even lekker met genieten van de klanken van die ander. Amistura. Ja, zie. Veerspreker of, dat is beloof. Onder de klok. Eindliedje van Patrick van de Weijer. Dat is nostalgisch. Om onder de klok nog af te spreken. Ja.
is leuk om te zien. Karaoke. Daar kom ik telefoon aan en die hebben ook een klein telefoonje. Kijk daar met die kerel, dat is echt leuk om te zien. Maar ja, dat is ook zo'n goede zaadharmonie. Dat is al begrijpelijk dat ze ook jeugd erbij hebben gekregen. Ik kreeg trouwens just van Michael Brennerturen. Boede Brouwer is hoofdbekker niet te zien, is van 1980. Goed zo, Iwan. Ja, en Esmeralda Ras, Kiek vanuit Bonaire. En Luc van Engelshoven deed niet te goed uit Nepal, Zwitserland of Bulgarije, maar gewoon vanuit De Haag. En Gibanier neemt mij, dames en heren, gaat even plaatsmaken. Gaat zich even zijn stum smeren, denk ik. Iwan Bruinzeels komt bij mij zitten. Dat weet namelijk ook heel veel. Ik heb begrepen dat Tijdevo ook in de zoekpool is geweest. In ieder geval, de gouverneur heeft daar een putje met gespeeld. In Venlo. Op zijn trombone. En eens kijken of we hem kunnen zien weer. Ja, ik zie hem daar al komen. Op zijn schuif. Is de gouverneur Theo Bovens. Dag eerder. Geweldige muziek inderdaad, van die zaadharmoniekes. En dat is natuurlijk ook wel fijn als die wagens niet met gewoon Iwan. Dan heb je meer geneten van de klanken van de zaadharmoniekes en heb je minder last, als je dat zo mag zeggen, van die geluid uit die boksen. Hè? Ja, dat is natuurlijk zo. Alleen we hebben ook boksen aan de gievels hangen. Ja. Dus ja, die zien natuurlijk wel gewoon in volle actie, ook met dit weer. Ja. Maar we hopen een beetje begrip van de kasteleins en dergelijke, dat die zeggen, hey, dan kunnen we zaadharmonie, die spelen chique muziek. We draaien dat volume een beetje in lieg, zodat de zaadharmonie even dat plaatsje krijgt wat het verdient. Aha. En ja, zonder wagens heb je natuurlijk in de optocht zelf geen grote boksen. Nee. En ik is inderdaad die klanken van die harmoniekes goed huren. En als zo'n geen hekken zijn hier op de Kerselskade, daarom hadden die lui maar zelf even metgenomen, sorry. Ja, dat is handig. Ze zijn wat leunups, tenminste nee, ik bezig. Ja, maar ja, en de champ op de hekker, maar dan met hekken, naar het hekken van de internet van de universiteit natuurlijk. Ja, dat was me ook een verhaal, hè. Ja. Ik ben het jeugd en volgens mij zijn die fan van dat clubje dat vrijdag verloren heeft. Ja, kijk eens daar. Een goeie en slechte tegen, zal ik maar zeggen. Zo moet dat. Een eindliedje van Tai Tai. Van John & John, hè? Van John & John, ja. Dat zie je geen echte shirtkleuren dit, hè. Die zien nog groen achter de oren. Of eigenlijk, ze zien overal groen, ja. Behalve achter de oren. Zonder bezij. Zonder bezij is dat. En zonder behei, zo te zien. Zonder behei, ja. In de kleuren van Maastricht. Ja, dat is altijd chic, hè. Of het nu regent of dat de zon schijnt. Dat rood-wit, dat blijft stralen. Jo. Ik zag al een met een slogan op zijn boek. Ik zal het niet voor de televisie uitspreken wat er stond, maar hij had een mening over de regen. De pistevruin, die nog weer daar. Dat is prachtig. Die zwaan zal zich goed toesvullen in dat water.
Kijk eens daar, genoeg lustigheid van over de grens heen, van kleintonijen. Prins Gaston, en hij is bij zijn residentie, hè, want die zit hier in de Kesselskade. Die zegt, ja, ik ben eens benieuwd of hij gaat uitstappen naar die grondpune. Want ja. Normaal deed dat altijd. En normaal deed dat altijd met genoeg lustigheid, maar hij gaat ze nu in drinken met een tempel hier, volgens mij. Nu ben ik toch een beetje jaloers. Veel zit hij terug van binnen en buiten. Dus collega's worden wel naad van buiten, maar ook van binnen. Ja. Dus ja, ieder nadeel heeft zijn voordeel, zou ik zeggen. Hè? Dat dacht ik, ja. Dat is dus inderdaad het spandoek Temple du Prince. Temple du Prince. Adjudant Lambert heeft maar moeite om die zwoeren Wagel du Prince verroute door je. Hij moet een beetje berg oplopen op de Kesselskade. Er heet nu ook Buttons. Ongelooflijk. Met cartooneske portretten van hunzelf op. En hij heeft een eigen liedje, hè? Er heeft een eigen liedje, ja. Ja, hij heeft een eigen liedje. Een singeltje opgenomen. Ja. Hartstikke leuk liedje. Een tekst geschreven door Aggie Gerards. Ja. Uitgevoerd door Maurice Braken. Dat klopt inderdaad. Een singeltje is bij hun te koop. En ze hebben het op de kaart voor €5. En die €5 gewoon gans naar de chariteit. Dat is echt vastelovend. Dat is vastelovend, ja. Er zien nog het beurs onderweg vanuit Andalusië, heb ik begrepen. Maar die zijn niet omgekomen. Hey, Nee, ik moet nog eens even meeloeren dan. Ja. Nou, kind. Lekker met de muts op. Je ze toch genieten van dit prachtige optocht. Of het nu nades of kaait. Dat maakt niks uit, het gaat goed hoor. Of het nu regent of stormt in Maastricht. Dicht bis voor mij. Zonneleeg. Warm zonneleeg, ja. Warm zonneleeg. Ook een highlightletje. Highlightje uit, ik denk 95 of zo zeg ik de kop van Bert en Ursula Garnier. Ja. Die natuurlijk garant stond van een heleboel leedjes in de Maastricht al vastgelopen, maar ook het LVK al 2 keer gewonnen hebben. Dat klopt. Wel vorig millennium, of we dan zeggen. Dat is een hele tijd geleden, ja. Kiens de sokkersteks, wat hebben ze allemaal erop? Ik krijg al tandpijn als ik er naar loer. Ja. Zo'n matte crissie. Dat springt de glazuur van de tanden af. Ja, ik voel al een vulling rammelen. Ja. Maar wel lekker. Oh, kijk, dit is goed voor stom. Ik denk, ik zet me geen lekker terug, dan kan mij niks gebeuren. Nou, daar is. Dan wij je gewoon niet uit elkaar. Weer of geen weer, altijd tijd voor een... Dat is leuk reclame. Ja. Nu nog zo. Ze goed verleegd, dus mogen ze ten duister erin vallen. Van kunnen ze altijd zien de sokkersteks. Dat heb zij misschien nog niet, hè? Een leeg optocht, hè? Nee, dat klopt. Dat is ze wel op andere plaatsen. Ja, ik geloof in Beek hebben ze altijd overal de lege optocht. In Eesden, in Remmerstok, in Merkrood en in Mechelen. Ja, zoiets mag niet komen met de vastenavond. Dat weet ik allemaal niet. Muziek. Hurig. Santé allemaal. Hey Anouk. Kijk eens daar, de groep. Die allemaal zijn opgegroeid rond een tv-toren op in de Aalhof, hè? Ja. Met natuurlijk uithoeklustigheid allemaal de eerste van vorig seizoen. Kijk daar, uit Prinses Kim. En Funske zit geloof ik in de coach, ik zag het juist niet. Ja, allemaal trek zelf de wagen. Vorig jaar moest er hel werken, maar nu ook. Maar natuurlijk ook een grandioze stadsprint. En allemaal iets heel verdienstelijk gemaakt om met de showers eronder te zetten. Om de dinsdag weer nu een elan te geven voor de Hermaniekjes. En om dat een beetje luister bij te zetten. Zit je op die kaart alle vrienden van de Hermaniekjes in de streek. Kijk eens daar, dat is zo chic. Zie zulke contact. Ze zien nog niet gans mobiel. Maar dan moeten ze zeker niet Frits zien, ja. Ja, Frits zit er verlengsnoer in de test, dus dat komt helemaal goed. Ik weet alleen niet of ze een verloopsteker hebben, want dat is een grote natuurlijk. Die brengen dus in ieder geval leeg met die lampenketjes. Er komen nog meer hackers. Ah, kijk eens hieronder. Kijk eens daar, de kasketteurs. Vastlovens, vierders van het jaar. Die hebben wel geen last ten kleiner na het weuren, want ze hebben bepaald niks aan. Het heeft zijn voordelen, die pakken ze gestreden in de handdoek en ze zien veerlijk voor de koffie in te gaan. Met zo'n lampenkap op de kop, dat is ook lekker. En als zich daar de wind onder komt, dan kan er wel zo'n week gaan zeuken natuurlijk. Ja. Lorenz daar, die kaskadeurs, ongelooflijk. Ik denk gewoon ingevet tegen de wind, regen, kou.
Alhoewel, echt kite is het niet, Erwin. Nee, dat wil met, maar... Het is naad. Wat gebeurt er? Oh, Loordstra. Ze zien nog altijd even sterk als ieder jaar. Ja, kijk eens aan. Fantastisch. Ik was natuurlijk al jaren met me in die route op de Gemenstreek. En die hebben zich volgens mij niet in de koffie geschoren, want dat horen, dat blijft nog groeien. Nee, inderdaad. Dat soort nog heel gaat op. Alweer gehackt, ja. Ja, dat is de grote Wiedeweg. En die zien, ja, die hadden ganse andere ideeën eigenlijk voor de vastelavond. Maar hun ideeën zijn gehackt. Dus ja, moesten ze maar anders aanpakken. Ik ga er al heel lang met lopen. Ik heb een ganse lijst die begint in 2005. Die ze circuleers waren. Aha. En dit jaar dus inderdaad gehackt. En ook Anke uit Bun is met een kiek. Anke, de complimenten, de groetjes. Hij vanuit het gezellige Maastricht. Ik zou zeggen, kom groen naar Maastricht. Dat is hartstikke leuk, hè? Ja, ze hadden Wiedeweg, die heeft de ummertjes bezig, want die hopen nog het bitcoins op te halen langs de kant. Om de hek ongedaan te maken. Dus ik wens hem veel succes. Wie gaat naar de UM door de Vleesmeulen? Ja. Nou, bekend is het LVO deze week, maar die waren just gaat gauw erbij, dus dat is met een sisser afgelopen gelukkig. Ja, die zien de kop kwijt, die denkt dat dat eraf geweest is. Ja. Je ziet ook van die lui die lopen al jaren met en de wedstrijd eigenlijk niet weer is. Nominatie voor vastelavondsvierde van het jaar. Ja, dat zou een goeie zijn. De Maastrichters tegen de schaats in blauw-wit. Natuurlijk de klassieker van de nachthalve. Jenger de Gang op de kaart. Frans Stoelen zit vanmorgen weer de kachel aangemaakt op de mails van de week. Fantastisch weer dat ieder jaar bij het benoeming klus te geven. Ja, dat is nog altijd populair, hè? La Casa de Papel. Ja, Bella Ciao, hè? Bella Ciao. Bella Ciao, maar in heel veel stij mag die vermomming niet. Oh, is dat zo? Ja. Die maskers zijn verboden. Vanwege, ja. Dat ze toch willen weten wie achter dat masker zit. Zwijg maar even. Koek. Hey zo. Kijk, alvast een kinderknuipje gekregen van de lachende kloon. En gans, ja, perplex. Helga, heel veel beterschap, want ze zitten kijken met een fikse kou. Dat kind zo gewoon ze hebben, hè? Dat moest ze niet hebben. Dat is slecht getimed, is dat just op met vastelopen. Ja, maar ze loert wel. Dan zit ook een lekker brugleukje staan. Jos Bams zegt dat voor ons een eeltje moeten bestellen aan de overkant, Iwan. Dat vind ik op zich een slecht idee. Nee. Hebben ze dat op de televisie op staan, dan doen we het zo. Ja. Dan duurt het misschien. Misschien kan Jos Bams er zo even brengen in zo'n bekende tuut, hè? De Bams-tuut. Dat kan, ja. Ja, die ook, ja. Wat is er aan het gebeuren? Toen staan we nog prachtige kleurtjes. Dat is weer een samba-band en dat is volgens mij een neuer samba-band. En ook langs de kant, lekker met samba-ballen. Te zien, bleef het toch regenen?
Ah, dit is Amistura. Ja. Daar hadden we juist verdaald. Ja. Ja, dat krijgt ze alles is doorheen gewijd. Dus peperen, die gaat ze op. Ik had begrepen, die sambaband die we juist gemist hadden, dat wordt een soort Heerlen, heb ik begrepen. Oh ja. Logisch dat we ze niet meteen naar kind hadden. Nee. En dit is Amistura. Opgericht in 2011. 24 leden. En de naam Amistura is een samenstelling van de woord ami, vrun en mistura, mengelmoes. Laten we toch maar even bij naam te nemen. Die uit Heerlen, dat wordt Diversau. Oh, kijk eens aan. Ja. Dan komt Henk Siepers. Ook eindvastloos, vierde van het jaar. Vind ik te lopen. Ja, zorg hem just even daar. Met zijn zwarte stiefelen aan daarachter. En er is ook een mevrouw aan het loeren, die heeft volgens mij verstand van samba-muziek, want die zit excelente, muy lindo. Ja, want dat kent Shazam gelukkig niet, hè, de samba-bands. Dus dat is echt iemand met kennis van zaken. Dat denk ik. Kijk eens daar. Ik dacht dat de hoeg uitdursingen door de wind komen. Avond is nou Carolien. Zijn jullie van Maastricht? Ja, wir sind in Maastricht, oder nicht? Oh, Sie sind Deutsch. Ja. Ik spreek helemaal geen Aus Duits. Aachen. Aus Aachen, Ja. What do you think of Carnival? Ja, das ist super. Es ist ganz anders als bei uns in Aachen. Ja, ganz anders. Is der Carnival now in Aachen? Ob es schöner ist? Ja. Nein, es ist anders. Ist auch schön. Ist anders. Und der Bier? Ja, der Bier ist gut. Ja. Viel Spaß. Ja, auch so. Ja, bitte. Jean-Pierre Geusens schiet daar in zijn nieuwe creatie, de fotograaf voor Fien Fleurhoed. Harmonieke Fien Fleurhoed 1994. Nou, dan stoppen ze. Ja, dus dat veerverslaagje, dat doen we wel voorzien. Hè? Met just Sinterklaas in beeld van Polissen. Ping, ping. Ping, ping. Ze maken weer een spiereling. Ook een Maastrichts woord dat ze niet meer zoveel huurt volgens mij. Nee, ja, rijden lood, spiereling. Hè? Ja. Oftewel in de rest van Limburg een Polonaise. Hè? Ja. Ja. Ook in Aachen heißt das een Polonaise. Een Polonaise met mayonaise. Ja, bitte. Die durft nog met een Veenderland een lange stijg te lopen. Die is niet bang dat er gevangen wordt door de wind. Goed, de lui aan de kant hebben tijd om zich even een pelsje te bestellen. Want Ja. volgens mij heb je een leukske. Het eerste echte leukske. Maar dat komt alweer gaat aan. Gewoon even naar de reclame. Nu nog pakjes.
De Marage wensen een chique vastelavond. En 31 mei gaat er iets heel speciaals gebeuren in Maastricht. Dan is Blues Rock Passions Maastricht een fucking cool festival met Tim Knol, met Waylon, met The Wolf. Dat zijn wij. Ons enige optreden in Limburg in de komende tijd. En we gaan jullie daar allemaal zien. Van Dort Letselschade wens u een plezierige en veilige vastelavond. Zo ja, we zien er ook weer terug. Even een kleine sanitaire stop gemaakt. En de optocht trekt gewoon lekker door. De kikkers komen we voorbij. En de huurt ze ook dat na de Brabantse vastelavondsmuziek ook gewoon gekopieerd wordt naar het Maastrichts. Ja, inderdaad. Dat is natuurlijk een plaat wat het altijd gehoord hebben de jeugd. Dus ook kijk eens daar, die sjorren. Van links naar rechts, hè? Op de woelengebaren met de boot. Hoi Ramses! Hoi, groetjes uit de Maastricht! Jij krijgt allemaal de complimenten van dit vriendelijke manier. Ja, de kikkers natuurlijk goed heugen met een prachtige piratenboot. Die waren niet bang voor de golven. En hier zit je natuurlijk de vastelavonds elfjes. Jos Amali en Erik en Henny al jaren in het raas. Sloeren, ja, Jos heeft toch zijn streakies al bezig. Uiteraard, uiteraard. Ja, ik zag op Facebook dat er wel aan twijfelen of we de klommel moest meetslepen. Maar ik denk dat dat stoomstriekies ertoe heeft gelaten en toch nog een ouderwets striekies uitgebracht. Om alle ploeien even glad te strieken. En dat plak lekker confetti met de regen. De Wildcats zien we inderdaad daar. Die gaan nog volgens mij al het jaren met hij in de Bonte Sturm. Had zich nog geen informatie over, hè? Daar heb ik wel even aan het grabbelen en met een ganse papierwinkel waar ik heb liggen. De Maastrichtse Wildcats die spelen natuurlijk American voetbal. En een club met lui tussen de 16 en de 40 jaar. En als je denkt van, hé, dat liep me wel gek. Ik wil eens even kijken wat dat is en wie dat werkt. Ze trainen op Sportpark West, iedere dinsdag en vrijdagavond. Dus kom gerust langs. En als je denkt, hey, ik wil een wedstrijd zien. Op 1 maart spelen ze de eerste toeswedstrijd om 3 uur op Sportpark West tegen de Amsterdam Panthers. Dus de moeite weer om een keer te gaan loeren. Het best spectaculair natuurlijk, niet zo heel bekend met over. Goed, en dan krijgen we weer een samenwerking en dit is Batida.
Ja, ik zie dat Angelique ook krank op de bank ligt. Kind, beterschap hè. Maar blijf lekker kijken. Batida inderdaad, opgericht in 2003 wordt dat. Altijd herkenbaar in het zwart en oranje. Ene harteklop. Batida. Wat zou die in doen? Neuzen. Kuntje breien. Het is een geloof gesteld Circus XBN. Gaat wel beesten en een sterke maan. Ja. Just de Klein is er niet erbij. Gewoon us van Sint-Pieter 2006. Hadden volg nummer 8 en die lopen hij, dus alles is lekker doorheen gewijd, heerlijk. Maar we zijn nog niet, we zijn nu pas bij groep 8. Ja, dus het kan nog even aanlopen. Dat is El Dia de los Muertos. Ja. De dag van de doden. Dag van de doden, ja. Alle heiligen, alle zielen nummer. Ja. Natuurlijk bekend van hoe het, bijvoorbeeld James Bond film. Hoe dat begon op de dag van de doden. Kent ze de James Bond film? Ik ben geen James Bond fan, dus... We zeggen, dan is iedereen inderdaad zo verkleed. En dan worden de gestorvenen herdacht. Ik weet dat is, de Formule 1 in Mexico is. Dan heb je wel lui op de tribunes wat zo onzien. Klopt. Dat weet ik wel. Met of zonder masker op, je suis ze beer en meer. Uren, veren, helmen niet, donkerlogen achteraan. Op de vriend of is het zo lekker druk, daarom kom ik weer naar altijd weer terug. Ja, de Vriendhofmars gisteren natuurlijk omgedoopt tot de Wiethofmars bij de Marksheuveldracht. Ja, ja. En die zal in de vastelavondscarousel bij TV Maastricht ook nog langskomen, denk ik, hè, de Marksheuveldracht. Voor lui die hem gisteren niet gezien Zeker, zeker, zeker. Wordt herhaald inderdaad. Afgewisseld met hele leuke muziek van Vreuger en van Hoe. En nog het filmpjes van Vreuger. Die hebben de tafel gedekt. Ja, ik hoop wel dat ze het servies vastgeplakt hebben, want als zich dadelijk in de winter onderkomt, dan... Het is wel het groot servies. Het is het Royal Albert, geloof ik, wat ze hebben uitgehaald. En geen lampenkap. Nou, een champ op het missen van het Songfestival, zorg ik daar even. En dit is, ja, de boxingclub, nee. Nou, ze stonden even achter de schrikdraad, dus we hoeven dus geen bank te maken. Nee. Zullen ze ook gehackt zien? Ja, zo te zien wel. Kringloop Songfestival. Ja, worden de artiesten allemaal nog een keer gerecycled. Ja. Of ze er beter van worden, weet ik niet. Wie heet ze ook alweer? Weet ik niet. Ja, wie heet ze ook alweer? Ah. Zaterdag Binnenmaan Koos is een echte Drent. Maar volgens mij is er in zijn vorig leven Maastricht hier geweest. Dat zit Laura Lampkin van deze Zaterdag. En ze hebben zich aangesloten. Goed Emmen, ja. Ja, bij het dweilorkest Dinges. Goed Emmen, dat zit je op het instrument stond. Ja, die hebben zich samengepakt. Een Limburgse vlooi met Drentse vulling.
wat is nu typisch Drentse vulling? Ja, dat weet ik gewoon niet. Hunebed. De James Bond film You Will Not Live and Let Die. Ja, dat kan. Je hebt een heel grote openingsscène op de dag van de doden. We gaan eens kijken wat Caroline voor de kamer heeft gekregen. En weer of geen weer. We komen altijd. Je staat daar ieder jaar heen. Ieder jaar staan we heen. Normaal komen we met 23 maanden bijeen altijd, maar de rest zit afgehakt vandaag. Ja. Een watje. Wat een watjes, maar ja, dat zijn een beetje Hollanders gewoon en dan krijg je dat. Dan krijg je dat. Die trotseren de regen niet. Nee, wat dat betreft zien we een tof is. Heb jij er last van? Helemaal niet. Ik zat al om 11 uur thuis klaar met pekje en het hoorde me te lang. Je hebt van die zeemen van in de wasstraat. Ja, dan hoef ik met de wagen maar één keer de dode gewoon. Dan ben ik gewoon meteen gewassen. Amuseer u. Ja, dankjewel. Het gaat nog de groeten doen onze. Nou, de groet aan iedereen die wat toe is gebleven. Hartstikke veel groeten en jammer dat je dit heen zit. Maar goed, veel drinken is er geen. En bissenavond, vastenavond voor ons allemaal. Ja, Hernieke Helhoek en Zaad speelde de Borsitska polka. Zo, dat had zich ook gehuurd. Ja, heel bekend. De kindse klassiekers. Ja. Opgericht in week 1989 en natuurlijk altijd present in de grote optocht. En ze maken altijd die shoetstukje muziek. En nu hebben ze even pauze. Spider-Man die denkt, ik ga in de kar zitten, ik laat me lekker rijden. En hier in het Zwijlen gewoon, dat hem iedereen zou aankomen. Ah, dat is Kleine Tuur, die geduid wordt door papa Bjorn in de brandweerwagen. Veilig en terug. 33 jaar. Ja, zeker. En daar heb ik geen informatie over. Dat is Lena Bertke en een oude bubbeleer. En Ja. ze gaan al heel get jaren met in die grote optocht. Maar nou, dit jaar zeggen ze van, het is goed geweest. Dus ja, een goed afscheid in de stad van Maastricht. Van een groep die dus al heel lang meetrekt. Woenen die niet in Merrigroten? Ik durf het niet te zeggen. Ik dacht eigenlijk een week, maar dat zie ik niet bij staan zo gauw. Dat ze een koffie hadden in Merrigroten. Het zou zomaar kunnen. De bende van Ketotje is inmiddels al op de Bosstraat aangekomen, dus... Dat loopt gewoon door, hè? Ja. Wind in de rug. Die volten zich wie een vis in het water. Prachtige ziebiesjes. Het is toch een gemotoriseerde wagen, dat is het. Ja, het kost zus op de beugel. Kost zus op de beugel, ja. Hier zijn we schön.
De Hermenitische vrouwen. Ja, wat speelden ze? Ja, wat speelden ze? De Vestwiespolka. Oh, de vaste wastaffelpolka uit de Maastricht. Ah ja, ja. En weer een lopende prins. Ook zonder wagen dit keer. Dat zal zich wel altijd rappelleren, hè? Als ze dit jaar nog als prins is. Dat is waar. Dat is weer apart. Ja, want het wordt natuurlijk al gezegd, hè. Er is genoeg lustigheid. Dat is misschien wel de steurprins, zoals wie ze in een aanpak de sneeprins was. Ja. Daar komen de bitcoins weer. Ja, de universiteit heeft toch genoeg inspiratie gegeven voor heel het optochtdeelnummers. Een gigantisch klein leukske. Klein. In de kump, in een groep Japanners. Dat waren die zeker Boegier over had, van die belden van goh, kinderen van nog komen, gaan ze uit Japan. Ja. Zou het er ook hebben geregend en die had afgelast in vermogen. Ik denk het wel, ja. Ze hebben in ieder geval geen mondkapjes op. Ik ben eens in de papieren aan het loeren of we daar informatie over hadden en ik zie er stond Todoroki MJSS Japan Olympic. Zou het zo maar kunnen zien, hè? Ja. Het ziet er atletisch uit, het ziet er Japans uit, dus zou je zo maar kunnen. In ieder geval ingestudeerd. Ja, dat is niet. Gaat wel voor nu even met z'n drieën zo nadoen, denk ik. Hè? CV de regenjasjes. Ja, die hadden ook al van die karpetjes aan. Die denken van als die naweuren, dan weer voor topswoer. Dus laten we dat maar niet doen. Kom maar de hel zangels. Deze ziet er ook weer goed. Dus, zonder motor, hè? Dus dat mag weer. Met zonder motor. Ja. Fantastisch, wat de luizen laten invallen. En dan aan de gang gewoon tussen de bankschroef en gaat in één knutselen. Ja, zou ik ze hem gas geven? Ja, goed. Leuk, die roze bekers. En groet, ik heb vuil in. Caroline, kom eens kijken wat hij jammer. Dames, ja. Hallo. Ach, er zitten voetballende dames, Leeuwin? De Leeuwin, goed gezien, ja. Scheids, hè, de scheids. Er zit de scheids van wat er wel gaat doorlopen. Laat me eens gaan zien. Oh, ja, wacht, ik laat ze gaan zien. Wacht even. Daar. Penalty. Oei, oei. Zal ik u assisteren? Ja, we moeten even dan de penalty. Penalty. Oh! Het gaat wel heel gemakkelijk. Het gaat heel gemakkelijk, maar ja, voorzien nog goed, hè. Je ziet zwoer getrainde dames. Zwoer getrainde dames, hè. Allemaal Lieke, ja zeker. Lieke Martens. Nou, succes Liekes. Ja, merci, hè. Oh. Nu heb ik niet veel verstand van voetbal, maar Ik dacht even vrouwen met verstand van voetbal, maar het is korfbal. Op zijn minst hands. Ja. Maar leuk bedacht, ook leuk uitgevoerd. Nou, dan kregen we toch eindelijk toch de zegen van boven aan alle kanten. Ja, van boven hebben we hem al gehad. Het is een beetje van opzij. Ja. Ivo Dictus natuurlijk, die is ieder jaar weer zegend, al jarenlang. Met Kraalke Markt, hij krijgt natuurlijk zijn kinderknuipje weer ieder jaar. En daar hebben ze maar liefst 6 tempeliers voor nodig om dat kinderknuipje op te spangen. Dat is heel werken. De Brobreurs. Het zien nog echt trappisten zo te zien. Nou, daar zou ik wel een schep van lusten. Ja, dan gooi je een trappist nu. Germ Adrie hinkt me maar op. Adrie is voorzichtig met hem.
tot ze hem niet chandeliers. En Lou die ieder weekend voor de vastelavond gans uit Holland komt hem samen met zijn broer die vastelavond te vieren. Hij is echt bij alles erbij, Prinsenbal, Zuid-inval. Lou zorgt dat er hij is. Die Japanners trouwens, die worden van het United World College. Oh kijk, goed voor weer alles erin. Ook Caroline heeft weer iemand gevonden. Ja, ik heb 3 dames op rij en die willen alle 3 gaan zingen. Ga er gang. Ik wil hier keer de groeten doen aan mijn zoon, Marcel van Mulekom. Er is voorzitter van de Slaaibuk. En dan ligt nu momenteel in het ziekenhuis. Dus jong, zorg dat ze gauw opgeknapt is en dat ze weer erbij kunt. Zet hem op, hè. Hoi, dat komt over, hè. En Geer? Hallo, we willen heel erg zeggen tegen ons man van zijn gewoonende optocht. We amuseren ons kustelijk. Heb wij vastelavond samen. Dag man. Dag man. Nou, dat was even de nood voor toestaan, hè. Ja. Luigi met een ontstopper. Ja, het kind zien, hè. Met het weer dat hij nog het confetti in de riool komt en dan... Ja, als maar goed dat hij met loopt. Dat die putten open blijven, dat het water weg kan. Ja. Dan gewoon voor weer een muziekgezelschap krijgen. En dat is natuurlijk te janken in die prachtige geel kleuren. Die vallen altijd lekker op. Bedoelt ze die geel kleuren te janken zijn? Of? Nee, ik vind geel eigenlijk best goed. Behalve op voetbalshirts. Ah, oké. In combinatie met zwart bedoelt ze? Vooral die combinatie. Dat dicht best mijn Nesjeke. Een Nesjeke nu 63 met Prins Guus I. En natuurlijk een liedje geschreven door Annie van Loo en M. Everaerts. Ja, een klassiek koppel doet de oudheid van de Maastrichter vastelavond wat muziek betreft. Ja. Die natuurlijk een heel aantal chique nummers op hun namen bestaan. Harry Smaal is ook een kijker. Hey Harry, oude Sugarly Hooper is ook een te loeren. Hey, nou, de optocht. Leuk. En in Zeeland hebben ze ook regen en vuil wind, schreef hij eens op Facebook. Dat is toch wel dik zo gelukkig. Dat denk ik, ja. Ja, die alleen. We gaan even weer even het boodschapjes doen en ik kan weer even plassen. Precies. Ja. Nu nog pekskes. De Marage mensen een chique vastelavond. Het Pinksterweekend kent maar één place to be. Maastricht Blues Rock Passions in het Frontenpark. Op 30 en 31 mei. Met optredens van The Wild Romans, The Wolf, Waylon, Tim Akkerman en The Ivy League, King, Will Wild,
Tim Knol, Imperial Crowns, René Innemee en de Revival Band, Chrissy Matthews en vele anderen. Get your tickets now at bluesmaastricht.nl. Van Dort Letselschade wens u een plezierige en veilige vastelavond. Nou, dat wordt een heel snel plasje, wordt dat even. Goed. We zien er weer. Vanaf de Kesselskade, de groetenoptocht van Maastricht. Juist wat het heel weet, want is er met show en al van de taak afgekomen. Het is pieken uit de Stookstraat, geloof ik. Ah ja. Hashtag MeToo. Kut de politie. Aha. De inspectie van de Koningsroute. Kijken of het allemaal stiletto hakkenproef is, hè, geloof ik, in de binnenstad voor als koningin. En de cascadeurs, ja, die lopen gewoon de optocht 3 keer volgens mij, hè? Ja, dat klinkt gemeenlijk. Even boorshaarcontroletjes. En ik wil het niet gek maken, maar ik heb begrepen dat het eind van de optocht al in zicht is. Echt goed? Ja, voorzien snel. Je snel toes, of in de koffie. Ik wou zeggen, de vastelavond wordt even lang, hoor. Ja, dan maak ik inderdaad gezag weer toch een goed compliment, zal ik maar zeggen, maken aan al die lui die toch de moeite hebben genomen om mee te doen aan deze optocht. Maar ook de lui natuurlijk die aan de kant stonden te kijken. De chic van de ceramiek hebben het nu over fietsen zo te zien. Paul, fietsgebied, gemeenterijk. Over de fietsenrekken, ja. Vorige keer hadden ze het over de hekken van de binnenplaats. Hè. Die zouden hekken komen, dat niet eens meer op de binnenpleikels komen van de... Oh, ja. Dus kijk of Caroline het meer kan vertellen hierover. Ja, ik sta tussen hele belangrijke heren, maar je wou het zeggen, hè? Ja, collega-tempelier Henk de Jong, die is toes en die is krank. En we willen die heel veel beterschap wensen. Die zit nu achter de televisie te loeren. Henk, heel veel beterschap. Volgend jaar is ze zeker weer erbij in de sterkste HBU's. Verdienken om in ieder geval. Alle 3. Maar dat waren niet de enigste. Heren, wat wou je vertellen? Wat zeg je? Wat wou je zeggen? Nou, wij zijn helemaal uit het noorden van Nederland gekomen. Maar we wilden met oma carnaval vieren, maar het was een beetje te koud. Dus dag oma, wij hebben veel plezier hoor. Dat zien ze toch? Het wordt een beetje een uitzending van de vrolijke medicijnen, geloof ik. Hè? Ja, inderdaad. Gewoon luisteren naar Zaterdag, daar zien ze toch. Ja, en hij op de commentaarpositie wordt weer van positie gewisseld. Iwan gaat zich even ergens anders zitten. En Guy is weer terug. En, voor even zenig. Voor even, ja, want we zien bijna aan het eind. Hè? Ja, want ik zie de Kemeliers komen en de Kemeliers lopen nu ook met hun Vors Yves de 71ste met. En meestal zie je het op het eind van de optocht. Ja, ik zie het. Ja, en dan mag ik voor toch even kijken, vastlopen, dus ook een beetje toeken. Yves de 71ste heet het toch bij de Tempelis motelieren, want er is daar burgermetwerker geweest in de PR-commissie. En laten we eerlijk zien, daar gebreut de echte vastelavond en hier brengt het nu met een week. Ja, en ik heb begrepen, en dat zie ik ook aan de kostuumjes hij vooraan, ze hebben een hele goede band met het Troje Huzaarkorps in Kullen. Ja. En die gaan ze, als het goed is, binnenkort bij een van deze jaren heen naar Maastricht gewoon, heb ik begrepen. Dus, ja.
De Tempeliers holen die van Venlo en de Kemeleers holen ze helemaal uit Kullen. Daar moet de vastelavond toch eigenlijk een beetje ontstanden is. Ja, dat wil ik even toch weer expliceren. Ook Veer hebben zeer nauwe banden met de Keulse Troy Huzaar. En die garde die is heen geweest bij het jubileum van de Kachelpiepers. En we hebben een uitwisselingsprogramma wat betreft het bezoeken van de stad in Burger. Om dan te laten zien wat de vastelavond is bij ons en bij hun. Hiep, hiep, hiep. Hoera! Leven de vastelavond. Vastelavond is ook verbinden. Ja, zeker. Aardvorst Peter ging er nog. Ja, en Aardvorst Alex Jamai, 22 jaar lid bij de Kemeleers. En toch een wegelke hebben ze bij zich. Die kunnen niet lopen zonder gat achter zich, want er moet toch op zijn minst een koninklijke wagen komen. Dat lijkt wel op een koninklijke wagen als voorbode voor 27 april. Ja. Ja, en hier zag het je inderdaad. De Kemeleers zitten normaal altijd heel wiet achteraan in de optocht. Hè. Dus dat betekent inderdaad dat we langzamerhand aan het ingrond niet zien daarachter zelfs al een politiewagen komen. Ja. Dus dat zou eigenlijk echt gewoon betekenen dat we alles gehad hebben op de Kesselskade. En dat is dan natuurlijk ook weer fijn dat we nu de ganse optocht hebben kunnen uitschikken. Nu is dat niet te vergelijken met andere jaren, omdat een optocht toch een stuk korter is geworden volgens mij, Guy. Ja, dat is behoorlijk korter geworden. Maar laten we eerlijk zien, er zijn heel veel groepen. Want ook die voor in het programma hadden stonden, die dan toch waarschijnlijk door het weer zich hebben laten afschrikken. Maar de echte vastelavondsvierders zijn gekomen. En de chapeau aan al die lui die toch metgelopen hebben om de sfeer, de vastelavondsfeer in de stad te brengen. En uiteraard zelf heel veel plezier te beleven. Goed, en daar wil ik me mee aansluiten, want ik wil die Guy Banier en Iwan Bruinzeels ook bedanken voor het feit dat je er bij me hebt gezeten. Ik wil natuurlijk Carolien bedanken en iedereen wat met heeft gewerkt aan deze vastelavondsuitzending. Ook zeker de cameramannen die boete hebben moeten stonen. En ik wens u allemaal een hele schoene en propele vastelavond. Heel veel plezier en tot ziens.